Manneke, dat is de bleef, het is goed. Manneke. Manneke, dat is de bleef. Oké. Okay. Ik heb allemaal iets moeten schrijven in de stilo. We gaan beginnen met een dicté. Ja, maar je moet zo geen lang gezicht trekken. Een dicté, dat is juist hetzelfde als met een autorijden. Als je dat niet kunt, dan kom je nergens. Oké. Okay. We gaan beginnen met de eerste zin. 10 jaar geleden gebeurde het in Zaal de Witte Gaans. Witte en Gaans, alle twee met een hoofdletter alstublieft. Maar ja, goed, ik wil dat niet weten, want je kent die Zaal niet. Oké, okay, Mirjam werd verliefd. Verder, nee, wacht, wacht. Mannen, er begin ik. Pak een keer een ander blad papier. Kapot, kapot. We gaan volledig herbeginnen. Volledig herbeginnen. Ons Mirjam werd verliefd. Voor de rest van haar leven in Zaal de Witte Gaans. Nee. Ons Mirjam werd verliefd voor de rest van haar leven in Zaal de Witte Gaans. Ja, Witte en Gaans, hoofdletter niet vergeten. Ja, zie, Mirjam is met een Y, hè, maske. Na 10 jaar is er nog niks veranderd. Punt. Fijn. Behalve het feit dat Mirjam weer gaat, een klein beetje dikker is geworden, maar moet dat niet opschrijven, hè, maske? Maar meestal dat ik niet geschoren ben. Wordt dat open? Op. 10 jaar hebben we gedeeld in goede en slechte tijden. Om dat te vieren... Ik wil hier nog hier eens in bieren breken, hè, mannen? Waar waren we gebleven? Om dat te vieren nodigen wij u vriendelijk uit voor een pistolet en een chatteke café in Zaal de Witte Gaans. Punt. Met vriendelijke groeten, Gerard Momarts. Punt. Je wordt aan uw schoonvader op ze langs, dan hier in deze enveloppen steken. Heeft er iemand timbers bij?